hier hing je mijn kleren. Hier doe ik mijn heren make-up zag. Mama eens even zien hoe cool het boutje dat maken had. De logo's erop. Oh, mijn zender valt al. Ga ook gauw naar het Chilltje YouTube kanaal. Van leuke filmpjes. En we gaan eigenlijk precies hetzelfde. Nog wel een keer ervan, maar dan in deze kleren. Hey hoi, wat leuk dus dat we het Chilltje zocht. Links naar rechts. Zwit op een beetje jongens. Dit is hem. Mooi. Wauw. Niks, geloof ik. Tada! Nou, en weer wissel je maar de set. Nee, deze moet aan ons om. Die moet de achter... Oh. We moeten door. Kom op jongens. Ga door. Leuk dus dat we zocht. Het Chilltje. Oh, sorry, mijn fout. Kan eruit komen, jongens? Lukt het wat? Die blauwe, Ik meen net wat warm, want die is steenblauwer. Wat vervelend nou. Moet het steen?